Welkom Waterman mensen. Het is de week van de 17 tot en met 23. Ik moet best wel zeggen, sorry voor de laatnis van jullie maandelijke lezen, maar daar was situatie dat kwam op. Deze week, Waterman mensen, je hebt mee te maken met een viskreep of scorpion jong meisje. Deze jong meisje had iets, some sort of informatie komt uit over deze jong meisje en zijn partner. Mensen nou krijgen inzicht en recognize wat deze jong meisje en zijn partner heeft gedaan, oké? Jullie Waterman weeskol of tweeling have some sort of a problematic situatie. Misschien is je kind, misschien is je schoondochter, misschien het is iemand op de workvloer dat je komt achter dat deze persoon, je krijgt nou iets, een verstand van iets over deze persoon. En iets wat deze jonge dame heeft gedaan en het komt best wel boven water, oké? Het moment komt en dit kan op woensdag of zo dat soms tot het einde komt. De einde heeft mee te maken met, ik kan direct ontslagen van iemand. Jullie Waterman mensen kunnen beslissing maken om de directe ontslagen voor iemand. Dit is een abrupt ending dat komt op en het affecteert Waterman mensen. Sommige van jullie misschien als je moeder is ziek of een partner is ziek aan einde kunnen best wel gebeurt. Oké, dus mensen gaan dat recognize. Donderdag jullie hebben mee te maken met een stiermaker Stenbokman. Nou, deze stiermaker Stenbokman, some sort of a contract wordt beëindigen. Mensen nou krijgen inzicht en recognize iets over deze persoon. Nou, dit valt op donderdag, maar ik kon op een andere dag dat mensen krijgen een inzicht over deze man. Dus deze man, some sort of a contractual overeenkomst dat deze man kunnen het carrière komt tot een einde. En dit gaat jullie Waterman mensen besloten om een einde met deze persoon, some sort of a contractual overeenkomst te beëindigen. En jullie Waterman mensen gaat stevig in je schoenen staan dat een eind komt voor een stiermaker of stenbokman en some sort of a contractual overeenkomst, omdat deze persoon is niet boven water, boven dek, weet je. Dus dit komt op. Dus vrijdag is wanneer de energie van de magie uitkomt. En de energie van de magie, het is die energie van, hey, hallo, deze twee mensen, er is iets niet goed. Er is iets dat gebeurt waar mensen moeten nou inzicht even gaan bekijken wie deze mensen zijn en wat precies is gebeurd. Nou, het heeft mee te maken dat sommige van jullie Waterman mensen krijgen een inzicht omdat jullie Waterman mensen beginnen om na te denken. Echt na te denken over een young fish, crave of scorpion person en recognize dat deze young fish, crave of scorpion person is niet eerlijk. Is so it says deze young fish, deze persoon en zijn partner, dat is een tweeling. Jullie weeskal Waterman mensen, een weeskal person kunnen advisen jullie Waterman mensen dat deze jonge dame is niet eerlijk, oké? Als deze jonge dame is getrouwd of in some sort of a relatie met een tweeling, misschien de tweeling is je kind, misschien jullie hebben een schoondochter of een schoonzoon dat is niet boven water en je komt achter dat deze jonge viskrevel scorpion meisje is niet goed bezig. En dit komt uit omdat een tweelingman gaat daar nou achter komen dat deze jonge dame was niet goed bezig. Nou, het is een situatie dat deze tweelingman kunnen getrouwd met deze jonge dame. En nou deze man recognize dat deze jonge dame is niet eerlijk en oprecht. Het is een situatie waar sommige van jullie is je schoonzoon of je schoondochter.
dat there is some sort of issues of problematic situatie come op in deze week. Oké. Als we bekijken de weekend is dat heel veel van jullie kom achter iets over je huwelijk of je samenleven, contract, je partner. Oké. So hier zien wij de energy van de hermit. En de energy van de hermit, een major issue met huwelijk, relatie, samenleven, kom op in deze week. Oké, dus wat met mensen dat is getrouwd, relatieproblemen, wat met mensen als je bent getrouwd of in some samenleven, contractual overeenkomst, je komt achter iets over je vrouw. Dus dit is een situatie waar je ziet hier, als we hebben de energy van de hermit laten zien, gaf licht, gaf informatie over een situatie dat zit achter de schermen te spelen voor een heel lange tijd. Dat heeft mee te maken met some soort of overeenkomst, contractual overeenkomst. En het heeft mee te maken met getrouwde mensen of samenlevend mensen. Oké. Dus in de weekend is zitten met issues, situatie dat heeft mee te maken met je relatie, de mensen rond jou, je relatie, je partner, oké, dat soort van situatie. Kan je schoonouders, dat je komt achter dat je schoonmoeder is niet is ziek. Dus dat een soort of issue speel in de weekend. De weekend hebben een situatie waar het later verschijnt dat daar is iets niet goed in iemand relatie, iemand huwelijk, je schoonouders, misschien één van je schoonouders is niet is ziek. Dus dat is een situatie dat komt best wel op. Major issues komen op in deze week. Waterman mensen, ga even terugkijken naar de maandelijke lezing om te zien wat komt op in de derde week van de maand van oktober, van wekens door dat there is transition. En ook voor Waterman mensen dat hebben some sort of contractual overeenkomst met een stiermaker of steenbokman. Mensen krijgen iets uit te vinden over deze man en een eind komt. Het is niet een debt in de sens van hij gaat overlijden. Het is een snel beëindigen, een snel scheiden, een snel beëindigen. En het affect Waterman vrouw dat is getrouwd met een steenbokman. En dit is iets dat gebeurt omdat deze stiermaker of steenbokman contractual overeenkomst is nou beëindigd. Okay, en deze persoon have some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd voor een Waterman weeskal of tweelingvrouw. En het komt tot een einde omdat mensen is nou van op het oog dat deze situatie, deze contractual overeenkomst dat deze persoon heeft gecreëerd voor een Waterman weeskal of tweeling of voor deze vrouw en haar kind of voor deze persoon. Het is nou beëindigd, oké? En ontploft de moment waar een einde komt naar deze relatie en deze situatie. Dus, dames en heren, het is een week waar je moet bekijken hoe zit het met je relatie. Wat zit je partner te doen? Dingen over je relatie, je partner komen uit. Problematic issues komen uit. Dat tweelingman gaat nou achterkomen iets. Oké? Deze tweelingman, heel veel van jullie, deze tweelingman misschien komt in je leven en laat je even zien liefde. Deze tweelingman gaat nou recognize dat zijn partner. En however this komt op met jullie. Jullie gaat nou recognize iets. Dus jullie Waterman vrouw gaat nou recognize dat je schoondochter of je schoonzoon, there is some sort of a issue, problematic situatie waar je moet instappen. Oké, ken gewoon je kinderen dat hebben een relatie dat
relatie is niet goed. Het affect je leven en mensen gaan nou echt kijken. Dus een tweeling gaat echt nou achterkomen en recognize dat zijn partner en zijn moeder, omdat jullie Waterman vrouw zijn in echt veel nadenken en recognize that some sort of a contractual overeenkomst dat jullie Waterman mensen of Waterman weeskal of tweeling after career was niet gebaseerd op fighter en een huge tower moment, een huge beëindiging kunnen opkomen voor een tweelingvrouw, omdat mensen krijgen inzicht en recognize some sort of a contractual overeenkomst dat een tweelingvrouw afgedragen dat iemand anders heeft hetzelfde contractual overeenkomst en een onploegde momenten waar deze worden beëindigd. Dus dames en heren, het is een week waar het heeft iets mee te maken met liefde. En de liefde heeft mee te maken met een situatie waar je kinderen is affected. Vrienden, kennis, ongetrouwde familieleden zijn hierbij betrokken. En de grote problemen dat komen op in deze week, especially op donderdag, voor sommige van jullie is een onverwacht contractual overeenkomst voor een stiermaker of steenbokperson wordt beëindigd omdat mensen krijgen inzicht en recognize dat deze persoon is niet boven water. Sommige van jullie, een tweelingman, komt in je leven en deze tweelingman gaat even liefde aan jou verschijnt en dit is zeer positief. Ik hoop dat dit helpt jullie. Namaste, tot volgende.